Engelenpoort 999. Vandaag hogere frequenties om jou de juiste kant op te duwen. Is dat niet prachtig? 8 planeten in aardetekens. Vandaag de maan in de steenbok, de zon nog steeds in de maagd. Weet je wat dat betekent? Per direct nu.nl. Ja, morgen gaat het in de waterman. Denk aan 11 september. Het is echt een moment om even stil te staan. Om even te bidden. En keihard werken voor je toekomst in zuiverheid. Echt, het is tijd om spirituele banen te nemen. Echt, ga jezelf reinigen. Je aura, je hersenen, je chakras. Want dat komt ook nu allemaal binnen. Jouw kruischakra, door de Mars en de Engelenpoort komen er zoveel dingen binnen. Dus je hebt heldere visioenen, heldere dromen. Geloof en volg die op. Voor meer geluk hier op aarde. Dingen komen in beweging. Je hebt heel veel ingevingen, heel veel ideeën. Dat doen al die hogere frequenties. Werk aan jezelf. Voor vaderland, 3-1 toen ik het zei. Echt. Doe het. Perdirect.nl met die 999. Ga ervoor. Ja, het is echt ondernemen richting het licht, heb ik het opgeschreven. Passie, liefde, harmonie. Open je hart en omarm dat. En geef dat mee. Goed, we gaan de onthulling vandaag doen. Vandaag gaan we de tarotonthulling doen. Morgen doe ik de weekreading. Deal? En dan anders haal ik het niet, want ik ben tante geworden. Daarbij kreeg ik ook een paar goede... Het was een goede psychose hoor, wat ik kreeg. Dat gevoel is onbeschrijfbaar. Nou, ik kan het niet omschrijven. Wat Amir Vijssel voor mij betekent, als verjaardagcadeau, een maagd. Dus dan ga ik me nooit meer alleen voelen. Mijn broertje heeft een maagd gekregen, dus nou gaat hij mij moeten verdragen. Geweldig. Ik ben verliefd. Ik ben er stil van. Halleluja. Aan mij, mijn baby. Ja, ga ervoor. Reinig je aura. Er is hulp hier. De frequenties. We zijn op een nieuwe aarde. Doe je best. Rein je aura, je kruinchakra. Al je chakras, activeer dat. Maak jezelf ook mooi daarbij. Geef liefde. Hou onvoorwaardelijk van jezelf. Onderzoek jezelf, zoals de kaart geeft. Onderzoek waarom je je zo voelt. Boeken, vlogs, mediums. Ga langs. Ik heb al zo vaak mijn collega's benoemd. 14 september, dat is die volle maan. Jennifer, die heeft een hele mooie shamanistische healing. Moeite waard. Ga ervoor. Ook de volle maan. Ga ervoor. Voordat we in oktober komen. In de tijd van de maagd. Moet je jezelf reinigen, zodat je dan later, vooral richting de winter, richting kerst, zo'n mooie kerst kan ervaren. Ik geloof daarin. Ja, spirituele baden. Florida water. Sali, stenen. Ik kan uren doorgaan. Maak daar gebruik van. Vooral vandaag op de 999. Maar 11 september. In de maagdenperiode met de steenbok vandaag, morgen de waterman. De energie zijn hoog voor mooie dingen. Ga voor jezelf. Kijk de dagkaart. Nee, actie voor vaderland. Kaart 1. Pentakels 4. Is dat die drang naar zekerheid? Dat voel je in je hart, hè? Dat heeft geen zin om erover na te denken. Die drang, die zekerheid, die moet je hebben. In pentakels, aardetekens, de sier, de steenbok, de maagd. Dat zekerheid, dat voel je hier. Hulp is hier. De spirituele bad. Je aura schoonmaken, dan zou je het zien. Ga jezelf niet verzetten door stil te staan. Door in je hoofd te gaan. Want dat houdt jou tegen de verstand. Dan kan je niet meer ondernemen. Dan zijn er geen ideeën om meer centjes te maken. Of om dingen te laten stromen. Stroom mee. Sta op. Kom in beweging. Nummer 1. Hoor je wat ik voel? Kijk dan. Stroom. Is verbonden. Maak contact met anderen. Of met de situatie. Of met instanties. Of met de medium. De dokter, de psycholoog.
De buurvrouw, de buurman, de ex, de geliefde, I don't know, wat jou stil laat staan. Maar dat is niet de bedoeling, want ik zag 2 5'en. Dus transform, beweeg, vergeef. Vergeef vooral jezelf. Nummer 1, vergeef vooral jezelf, want ik moet boeren. Laat het los, dat ene ding, aan ene persoon, situatie. Stroom mee. Ga bloeien. Ga groeien. Vergeef. Vergeef, vergeef. Het is een heerlijke energie. Laat die boosheid. Nee, het is geen. Het is angst. Laat die angst los. Makkelijk gezegd. Maar werk eraan om de angst los te laten. Huil een potje. 3 dagen lang of zo. Ja? En dan de illusionaire woede. Dingen, dat is die kwartier waar ik het over had met mijn vader. En anders moet je gewoon een hele dag huilen, hou. Maar ik denk ook dat de meeste mensen huilbuien hebben nu. Dat is die reinigingmaand. Want ik heb hem zelf ook gehad op een dinsdagochtend. Dan heb ik 2 uur lang gejankt. Voordat de baby kwam. Ik was gewoon helemaal. Ik voelde het. En ik voelde me zo opgelucht en leeg. Dus ik wens dat iedereen eigenlijk een 6-9. Nou, ik hoop. Dat iedereen zich kan herinneren en een potje gaan janken, vooral de nummer 1. En daarna vreeg je tranen en dan ga je acties ondernemen en dan ga je de richting het licht. Ja, kom in beweging. In de liefde, je bent bang. Je bent bang. Je bent bang. Je kan niet groeien met angst. Zet de angst opzij of geef het een plek. Het is een illusie. Angst houdt jou tegen. Het beweegt niet. Praat erover met degene of de situatie als het om de liefde gaat. Ja, zodat je dan kan stromen, zodat je niet geblokkeerd of stilstaat. Kaart 2. De lovers. Kijk, ze vliegen daar zo. Maar de lovers is de twijfelaar, is de beslissing voor mij. Ja of een nee. En die ja of een nee is niet vanuit een logica. Lijkt logisch. I get it. Dat je logisch vanuit het logica een keuze wil maken. Maar het is heel logisch dat je daar zo over nadenkt. Dat doe je goed. Maar daarna zeg je nog steeds een ja of een nee met je hart. En dan vlieg je richting het licht. Ja of nee. Alles daartussen is BS. En dan is bullshit. Maar echt crap. Laag. Alles door dat, om dat en toen. Omdat hij en zij. En zo. Laat dat allemaal los. Is het een ja? Of een nee. En rij door. Oh, dat ertussen krijg je gek. Daardoor kun je geen beslissing maken. Daarom kwam het zondag ook al die liefdeskaart uit. Onderzoek waarom je je zo voelt. De twijfels krijg je. Maakt je gek. Doe maar niet. Ga reflecteren en maak die keus echt, echt, echt vanuit je hart. Ben je geraakt en je situatie is gek of onvoorstelbaar, of je ziet de persoon nog niet, of haar of hem, je ziet ze niet alleen maar in de verte, of alleen maar nog in je beelden, of je krijgt nog dromen. Beslis om dat te mogen ontvangen. Beslis om ja tegen het liefde te zeggen. En dan werk de God en de engelen, aangezien het 9-9 is en van de rest allemaal, die werken dan met je mee. Geef alleen maar jezelf de toestemming voor de ja en voor de nee, zodat de rest kan gebeuren. Want we hebben een Virgo party. En Virgos werken, hè? Perdirect.nl, samen met de steenbok. Dus, als je perdirect.nl ja of een nee keuze maakt, gebeurt dat perdirect.nl. Dus het is aan jou. Als je doorgaat met twijfel, blijft God ook twijfelen dan. Wat wil je nou, zegt hij. Hij zit alleen maar te wachten tot je ja of een nee zegt. Zolang je twijfelt, doet hij niks en de engelen ook niet, want ze kunnen dan geen kant op. Twijfels, daar werken ze niet mee. Die woorden kennen ze niet. Ja? De engelen in het universum kennen gewoon zelden mooie woorden. Dus harmonie, vreugde. Ja, nee. Die zinnen, alles ertussen, dat verstaan ze niet. Als je daarover nadenkt, ze verstaan het niet. Ja, dan weet je dat nu. Ja of nee. En dan de mooiste woorden zijn gewoon liefde, overvloed, vreugde, blijdschap. Die woorden kennen ze. Happiness, togetherness. Ja? In de liefde blijf zeggen, je moet het beslissen. Je moet beslissen, wil je bij degene zijn of niet? En dat en dan echt actie ondernemen, zodat je bevrijd kan voelen. Is het een ja? En de tijd is de baas? Dan heb je tijd om spirituele waarden te nemen, om jezelf te reinigen, om te snappen, om die 9-9 engelenpoort, alles te gaan. Daar is het nu de tijd voor. Maar beslis. Is het een nee?
Maak alvast een mooie toekomstplan richting het licht. Harmonie, passie. Ga kijken, ga voelen, ga ervaren wat je nodig hebt. Maar maak een beslissing. Stop met twijfelen zodat je uit kan vliegen. En 3. Kijk, daar ben ik dan. Maar nu ben ik een kuikentje. De fool, de dwaas. Ik haal van de dwaas. Nieuw begin met nieuwe ervaringen. Met heel veel nieuwe kennis. En bam, moet je kijken. Met de ster? Ja, ja, ja. Oh, wat leuk. Oh, kijk dan. Je gaat dus nu, als je voor 3 hebt gekozen, een nieuw begin maken met heel veel kennis in je rugzak. Met alle elementen. Met heel veel zelfliefde. Met mooie, mooie lessen. Zodat je de juiste keuzes kan maken. En weten dat je een moedig hart moet hebben. Dat je onderweg gekwetst zou raken. En dat het toch altijd richting het licht gaat. En als je iets niet krijgt, niet voor jou is, dat je dan beschermd bent. Heb je die kennis? 3-1? Moet je voor 1 hebben? Of als je voor 3 hebt gekozen? Happy New Year. Welkom op onze nieuwe aarde als je voor 3 hebt gekozen. Kijk dan de 0. De 0 en de... Oh my god, dat is volgens mij de 20 of zo. De 19. Nou, naar de 20. Nou, moet je kijken. Wauw. Als kuikentje uit de ei ben je gekomen dan bij deze. En je mag opnieuw beginnen. Met de kleuren. Wauw. Je bent aan het bloeien, aan het gloeien met al die kennis. Gefeliciteerd. Stel je voor, dat zijn ook mensen die voor nummer 3 hebben gekozen die zo staan. Het omgekeerde, dat krijg ik niet door. Begin opnieuw, mensen nummer 3. Begin opnieuw met de kennis. Ben je diep geraakt? Ben je misbruikt? Hebben mensen gebruik gemaakt van je goedheid? Laat me het zo zeggen. Begin opnieuw. Neem de les. Wees ze dankbaar. Wees mensen heel dankbaar dat ze zo zijn geweest tegen jou. Maar dat brengt je ergens anders naartoe. Zie jezelf en de ander en maak de juiste keuze. Dat geldt voor 1, 2 en 3. Denk aan die 999 engelen. Je hebt dan 999 de kans om te vragen aan zoveel engelen wat je allemaal nodig hebt. Kom vanuit het licht. Heb de juiste intentie. Reinig jezelf. En maak je kruischakra open, zodat je mooie dromen en beelden mag krijgen. En trouwens, heb ik ook opgeschreven. Volgens mij hebben er heel veel mensen last van flashbacks. Van way back. Dat ze allemaal om op te ruimen. Pak je bezem. Maak schoon. Maak jezelf schoon. Daar is heel de maand september voor. Zodat je opnieuw mag beginnen. Oktober is 1 en 0. Hè? De 9 is de voltooiing. Ja, trek je terug. Zie al de regen. Is allemaal voor de zuiverheid. Daarom heb ik ook een regendans gedaan. Samen met Tuimer. Vond ik gewoon geweldig. Hij zei, kom, we gaan een regendans doen voor de kleine. Hoe je deed. Wat een leuk nieuw begin. En hij is 11 september jarig. De Virgo's. Maar we zijn heel menselijk. We zijn kok kok. Maar we zijn heel lief. We hebben het hart op de juiste plek. Ondanks onze kritiek. Ja, ga ervoor. Kies voor jezelf met een ja of een nee. Alles daartussen. Bullshit. Nogmaals. 999 engelen om jou te helpen. Die portaal is open, hogere frequenties. Als je daar geen gebruik van maakt, dan ben je emotioneel niet zo slim. Of dan heb je een handicap ergens in je verstand. Ja, maak er gebruik van en maak jezelf schoon. Heb ik al 100 keer verteld. En nou laat ik jullie los. Morgen de weekreading. Okido? Dikke, dikke. Doei, doei. Ga bidden op 11 september.